In deze reeks afleveringen laten we u vanuit vogelperspectief de veranderingen en ingrepen zien in het gebied tussen Blitterswijk en Wansum. De vierde aflevering in deze reeks speelt zich af in het gebied De Kooi ten noordoosten van Wansum, aan de overkant van Well. Hier wordt een hoogwatergeul aangelegd die ten tijde van hoogwater moet gaan meestromen met de Maas en zo een betere waterdoorvoer mogelijk maakt. De industriehaven van Wansum wordt uitgebreid en zal er straks ongeveer zo uitzien als op deze tekening. In de eerste tekening is de huidige situatie zichtbaar, in de tweede zoals het gaat worden nadat alle graaf- en verzetwerkzaamheden zijn beëindigd. Deze geul loopt vanaf de havenmonding langs het bos en onder de brug door tot ver in Blitterswijk. Als we een eind verderop opstijgen en richting de boerderij vliegen, wordt de eerste aangelegde dijk met steilrand zichtbaar vlak voor de materialenverzamelplaats van Moordermaas. De andere kant van de dijk is glooiend aangelegd en daarop groeit nu al de eerste mais. In de uitgediepte delen van het gebied ontstaan nu waterplassen, waar diverse vogels al dankbaar gebruik van maken. De bomen in het landschap zullen worden gespaard. Zij blijven staan als op verhogingen, een soort terpen. Als alles klaar is en het een keer hoog water wordt, zal deze te graven geul mee gaan stromen met de Maas.